This song is for the children. Want het is helemaal maar echt een familiemaand, maar we denken nu ook aan mensen die het wat moeilijk hebben. En daar gaat dit niet op. Lijkt me een hele mooie gedachte. This song is for the children. Goed, heel veel succes!
Jullie liepen zo helemaal het podium achter de coulissen in. Heel goed gedaan. En jullie komen niet uit Limburg, heb ik gehoord. Hè? Waar komen jullie vandaan? Ja, wij komen uit Budel. Dat ligt eigenlijk op de grens van Limburg, Brabant en België. Nou, dat is nog wel een flinke reis jullie gemaakt hebben, helemaal naar Beek. Zo. Ja, dat klopt. We waren al goed onderweg vanmorgen. Vind ik nog des te knapper. Heel goed. Nou, ik zeg heel groot applaus. Jullie mogen via die trap naar beneden. Dan zijn we alweer aangekomen bij het laatste koor. Dus voor de jury, het laatste koor komt nu als het goed is achter mij op. Chamaas. En kinderkoor Chamaas komt uit Maastricht. En heeft in oktober zijn 30-jarig jubileum gevierd met een concert. En ze hebben daarin ook heel veel mooie nieuwe liedjes gezongen van een CD die ze laatst hebben gemaakt. Zingen jullie vandaag ook liedjes van die CD? Weet jij dat? Zingen jullie vandaag liedjes van de CD? Ja. Welk liedje zingen jullie? Hey man. Hoe heet het? Hey man. Hey man. Nou, spannend. Goed hoor. Nou, we zijn benieuwd. En als mensen nou die CD willen hebben, waar moeten ze dan zijn? Of moet ik dat even aan de technicus vragen? Waar moeten ze dan zijn als ze die CD willen hebben? Ga naar onze website www.chamaas.nl en dan vind je alle informatie. Oké. En Chamaas met AE, hè? Ja, aan het einde AE. En je hebt een kruk nodig. Even kijken van nee. Kijk eens eventjes daar achter de vleugel heb ik hem verstopt. Maar ik heb ook gelezen en gehoord dat Chamaas niet alleen zingt als koor.
Maar dat ze ook wel eens af en toe een solist of een gezelschap erbij vragen om op te treden. Klopt toch, hè? Met wie? Want er is geloof ik een violist. Hebben jullie alles mee opgetreden? Wie is dat ook alweer? Die heeft alles met jullie meegespeeld, geloof ik. En ook alles in de opera gespeeld, hè? Ja, je weet welke? Carmen. Carmen nog wel. Van die zeggen, wauw. Nou, volgens mij het keyboard doet het. Ja. Staat hij hard genoeg? Oké. Als de dirigenten me niet van het podium helpen. Goed, ik wens jullie heel veel succes. Applaus voor Shama's.
Dus dat laatste liedje staat ook op de cd. En het eerste ook. Nou, goed hoor. Zag er goed uit en het hoorde ook nog eens goed aan. Nou, ik zeg groot applaus en onder het applaus mogen jullie dingen en mogen afkomen. Ik vond dat tweede liedje ook zo leuk. Ik dacht, nou, konden jullie wel verstaan waar het over ging? Dat was leuk, hè? Het ging echt over de lekkernijen die in een Duitse bakkerij worden gemaakt voor kerst. Toen dacht ik, oh lekker, al die dingen die je eet met kerst, die zijn altijd zo lekker. Toen dacht ik, maar eerst komt Sinterklaas nog. En dat is ook super lekker.